Ja, en autodidact. En van de ene autodidact gaan we naar de andere. Want jij kende misschien nog als patron cuisinier van der Bloosbalg in Waalwieler. Hoe heb je 40 jaar boven de ketels gestangen, hè? Ja, klopt. En uiteindelijk heb je nu de rigoureuze overstap gemaakt naar kunstschilder. Ja, kunstschilder. Ik noem me Jan maakt schilderijen. Jan maakt schilderijen. Ja, Jan, laten we eens helemaal terug gaan in de tijd. Meer dan 40 jaar geleden. Hoe is het ooit al in Waalwieler begonnen? Ja, we zijn toch begonnen met een camping. En dat breidde zich heel snel uit. De mensen willen eten en weet ik wat. Ik had nog nooit gekookt. Oh nee? Maar je dacht, nou, dat probeer Nou ja, wel eens. het zal wel lukken. We zijn maar begonnen. En, met de bitterballen en de kroketten en de witte bonen en tomatensaus. Oh, echt waar? Nou, toen heb ik een huisvrouw bij me gepakt in de keuken. En daar ben ik heel langzaam zo begonnen. Dus wat jullie allemaal willen. Maar die willen meer. Ja, Die willen biefstukken, die willen weet ik wat allemaal. Nou ja, goed. Ik ben alle restaurants afgestropen. 's middags ging ik lunchen. Het ene naar het andere. Ook en om gewoon te proeven, om te kijken. En, ja. nou, het laatste kostte me toch niet. En dan volg ik morgens in die keuken kijken. Nou ja, dat morgen dan. En dan komt ze toch aan de praat met de chef-kok of wie dat daar werkte. Nou, en daar heb ik heel veel van opgestoken. En als ik thuis kwam, dan ging dat de hele nacht soms zorg. Proberen. Ja. Maar ik hou geen tijd om een cursus te gaan doen. Of, ja, die zaak moest ook door. Ja. Nou, en dat is aardig gelukt, moet ik zeggen. Dus. Ja, want je hebt uiteindelijk een Michelinster gekregen. Ja, en nou, we hebben die camping zijn met gestopt in 1977. Toen hebben we voor 2 jaar nog doorgedraaid in het oude gebeuren. En de lui stonden echt in de rij te wachten voor het teufelke. Nou, toen hebben we het gebouw voldoen eigenlijk niet aan de wensen van die tijd. En dan hebben we de bulldozer erin gezet, alles gesloopt en een heel nieuw gebouw neergezet. En met parkeerplaats en alles wat erbij hoort. En in 1985 kregen we toen die sterven. We waren helemaal overdonderd. Ik was het helemaal niet gelukt. Nee, dat had je niet verwacht? Nee, helemaal niet. Want ik dacht, 40 niet. Ja, maar je kreeg, maar dat je toch wel veel lovende kritieken kreeg van de mensen die bij je komen eten. Dat ja, dus dat wel. Dus, en als die lui terugkomen van vakantie, vertelden hele verhalen uit die keukens. Nou, ik sloeg me dat bij me op. Maar en dan, dus. En dan ging ik aan de gang. Hè. Dan dacht ik van dit en dat en dat. En dan kochten ze die combinaties. Dat ging allemaal van alleen. Maar dit is dus eigenlijk ook een soort kunst, toch? Lekker koken. Oh, zeer zeker. Zeker kunst. En dat is ook, de ene die dat erbij, de andere die dat erbij. En mijn grote baas, wat me alles controleerde, was mijn eigen vrouw. Dus. En die ja? altijd Die was zeer van, kritisch? Ja, ik vind dat niks. Of ik vind dit dwaalgaat. En toch dit of toch dat. Nou, en dat loesterde ik heel goed nog. En dat doe ik vandaag nog. Heel verstandig. Heel verstandig. Ja, uiteindelijk heb je dus na ruim 40 jaar... heb je gezegd, ik stop ermee. Maar waarom? Een zaak die zo goed lukt? Ja, 40 jaar is een hele lange tijd. En, ik word toch wel bezig met mijn lichaam te slopen. Dus de artsen zeiden van, man, dat moet goed zijn. Ik krijg een hartinfarct. Nou, het een na het ander. Het was altijd geen anders. En, maar echt van de stress? Van ja, dat is ook van het werk. Het is toch wel school werken, weet ik wat, en dag en nacht. Als mensen wegvelen of weet ik wat, hulp in de keuken en weet ik wat, dan worden we 's morgens om 5 uur soms al bezig en 's nachts om 2 uur stond ze er nog. Ja. En dan dronk ze de wijntjes nog erbij, wat erbij. Ook dat, ja, dat werd allemaal bij. Dan zullen ze dat allemaal niet voelen. Ja. Nou ja, in elk geval, we hebben dat altijd met plezier gedaan. Tot op een gegeven moment een meneer en mevrouw aan de deur staat en die hebben dat restaurant ook gekocht. We hebben daar verder niks aan gedaan. Dus, en heeft dat geen pijn gedaan? Dat je denkt, hier heb ik zoveel bloed, zweet en tranen aangegeven? Nee, eigenlijk niet. Nee? Nee, eigenlijk niet. Niet dat ik er vanaf wil, maar gewoon de tijd van komen en tijd van gaan. Ja. Maar we vonden het heerlijk, rust, niks meer aan de kop. Maar is het dan niet raar van opeens in dat hele hectische opeens oh nee, niks meer? Vol heel rustig mee. We zijn meteen op vakantie gegaan naar mijn lievelingseiland Gran Canaria. Ja. En dat kwam voor wel meer dan 40 jaar. En daar heb ik ook zoveel opgedaan en ja, ik heb me daar helemaal thuis voelen. En, maar wanneer komt dat moment dat je dacht, ik ga schilderen? Ja, dat heb ik eigenlijk in mijn jeugdjaren ook gedaan. Veel beelden gemaakt, geboetseerd en laten gieten in brons en ook geschilderd. Tot ik ging beginnen, want voor 21 jaar toen we dat begonnen. En er wordt niet veel tijd meer over voor de rest, want het moest het hele gebeuren wat er is gekomen, dus het moest toch gedaan worden, tuin enzovoort enzovoort. Ja. Nou en
Dus nu, na dat hele gebeuren, heb ik toch weer eens gedacht, zou ze dat weer eens gaan doen? Ja, we zien ondertussen zien we de kunst die hier op de achtergrond. Je maakt dus echt moderne kunst. Ja, het is heel abstract. Ja, abstract. En wie het me invult, ik begin eraan en ik weet niet wat het werd. Nee? Nee, en er zit heel veel Gran Canaria in. Dus dat slaan maar qua nog wat? op. Qua kleuren? Qua kleuren, ik rijd door in de bergen en we zijn er meestal op het voorjaar. Dat is een pracht, voor het alleen te zien, dat kan ik gewoon in het daglieve zitten. Maar god je er nog echt heen om te schilderen? Nee, ik ga nog niet schilderen, want dus... Het is echt vakantie en dat Ik wil neem je met echt, terug. ja, maar ik sla het wel op en ik maak dan een hoop foto's en schrijf veel op en ik maak het chats en weet ik wat. En dan kom ik thuis en dan komt dat toch wel helemaal terug. En dan zie ik dat ook echt voor me. En dan begin ik eraan en dan denk ik van, ja, dit is heel anders geworden. Nou. Maar ook goed en mooi. En dan dus. roep ik de chef van me en zat ik wat vingers. Ja, en nu is het genoeg nog steeds zo goed. Dus ze zeggen, nou, een beetje meer... ja, beetje dus meer die zet dan van, ik zou dit en ik zou dat. En dan zei ik, nee, ik vind het goed zo. En dan doe ik het toch. Ja, nu heb je afgelopen weekend een expositie gehad bij Toes. Ja. En aankomend weekend is er nog één. Nog één, ja. En hoeveel kunststukken hangen er dan? Ongeveer een 40. En die zijn echt dus voor de verkoop? Ja. Ja, dus als hobby begonnen eigenlijk, Ja. mag ik het zo zeggen. Dus ja, mijn vrouw zei, wat moest ze er allemaal mee? Ja. En we hebben een vriendin en die is kunstenares. En die zei, man, er moet een expositie houden. Ik zei, ik toch niet. Ja. Dat is er niks voor mij. Nou, zei ze, ik zou het toch doen. En ik heb het ook gedaan, verleden jaar de eerste keer. En ja, we waren het eerste weekend al 20 werken kwijt. Ik had bijna niks meer. Oh, echt? Binnen alles is verkocht? Maar je hebt er aankomend weekend is er toch wel nog het... Ja, nee, we hebben dus voor een winter overheen gegaan. Ja. Hè. Dus ik heb die 40 stuk, die zijn er ook weer een aantal van weg. En het is niet dat ik toch een business uit wil maken, helemaal niet. Want het blijft toch mijn hobby. Want wat moet je me voorstellen, hoe lang doe je over één doek? Ja, dat is heel verschillend. Zo'n maakt er 2 van de dagen en dan heb ik er ook vaak begin weken bezig. Ja. Dat is gewoon zo. Ja, Of dus... ik zit het weg en binnen een paar weken kijk ik nog eens erheen. Want ik denk dat elke kunstenaar deed. Tenminste had ik met die leuke al van... ik hang het in de kamer, ook als het niet klaar is. En ik kijk daarheen en ik blijf er nog kijken. En dan pak je het weer eraf. En dan pak je het weer eraf en dan pak ik weer een ander. En dan ga ik toch weer naar de kelder in en dan denk ik... Ja, hop, dat is het. En dan is het klaar. En dan komt mijn vrouw weer. Moet je gewoon nog één keer kijken en dan... en dan zegt ze van, ja, en dan doe ik toch niks meer aan. Ja, aankomend weekend is dus de expositie bij Toes, hè? In Gemmenich. In Gemmenich, in België. Gemmenich, ja. Mensen, ik kan gewoon iedereen erheen sturen. Ja, iedereen mag komen. Iedereen is welkom. Ja, welkom sowieso. Een hapje en een drankje is er altijd bij. We hebben er ook een wijnproeverij bij. Nou. Dus een zoon van ons had een wijnhandel. En afgelopen weekend was gewoon... Het gaat me om de gezelligheid. Ik vind dat... Zit er nog dat beetje horeca, zit er nog altijd in. Ja, dus mogen we dit weekend zin en tijd hebben. Vanaf zaterdag is het zaterdag en zondag? Zaterdag vanaf 12 uur tot 5 uur. Oké, in Gemmenich, we zullen het adres, want het is wel fijn als mensen zich even aanmelden. Hè, dat je weet hoeveel wien je moet instellen. Dat zullen we op onze website zetten en dat is natuurlijk tvl.nl. Ja, Jan, hartstikke bedankt en heel veel plezier. Aankomend weekend. Fijn, dankjewel. Dankjewel.